De heer en mevrouw Hendricks uit Kessel werden afgelopen woensdag als 50.000ste passagiers van de veerboot Kobus uit Wellerloo Blitterswijk in de bloemetjes gezet. Dank je. Dank je wel. Ja, dank u wel hè. Nadat 16 jaar geleden veerboot Kobus in ere werd hersteld, zijn de overzettingen steeds drukker geworden. In 2002 hebben we met enkele mensen het initiatief genomen om die veerboot, de fiets- en voetveer, weer in ere te herstellen. En dat is met heel veel succes gegaan. De veerboot wordt gevaren door vrijwilligers. Ja, we hebben ongeveer 15 vrijwilligers. Dat wil zeggen, we verdelen de week in 14 diensten van een halve dag. En dat wisselt elkaar af. Het zijn allemaal vrijwilligers die dat met heel veel plezier doen. Sjoerd Wijnhoven, de schipper van het eerste uur, vaart graag met zijn passagiers over de Maas. Nou, in de regel zijn mensen die altijd plezier hebben. Die hebben vakantie of ze zijn vrij. En ze hebben altijd gek. En als er kinderen bij zijn, die krijgen altijd een snoepje. Dat hebben we hier aan boord. Dus die krijgen altijd, dan zijn ze, nou, vinden die jonge kinderen fijn. En ik zeg altijd tegen de kinderen, jullie hoeven niet te betalen, de kleine kinderen. Maar je krijgt van je vader een ijsje. Nou, dan springen ze zo hoog van de grond en zeggen ze, oh lekker. Kijk, dat is ongeveer, ja, alles rustig aan. Dus, maar ik doe het graag, joh. Na 20 jaar doe het zeker wel. En elke dag is het anders en ook vergaderingen die nog altijd leuk. Langs de vele overzettingen is de vraag hoe lang deze veerboot nog in de vaart zal blijven. Ja, de veerboot is nog een goede boot. Maar zoals ik straks al zei, is eigenlijk gebouwd voor 15.000, 20.000 mensen. Overzettingen per jaar. En ja, voor 50 is hij eigenlijk wat klein. Dus we gaan nu ook kijken in de komende tijd of er mogelijkheden zijn voor een nieuwe boot. Dus die misschien ook wat innovatiever is met een elektromotor die geen stinkende diesels een beetje aanpast aan de tijd. Dat is toch wel een opdracht voor de komende jaren. Tot eind oktober kan er nog gebruik worden gemaakt van de veerdienst voor dit seizoen. Met de fiets.